Het leek je het wel jest, vooral van de morgen en van een patik van de middag. Maar die hudden ontstormen gewien in het kustgebied, maar ik maak het ruimwetter, met het buiige karakter. Wol, joen en vannacht. Nou, allereerst maar even naar het waartype. Ik denk dat wij joen meestal iets droeg waren. Dus zitten er nog wel even bij. En dan komt vannacht. Ja, vannacht hebben we toch wel kans op zo'n opklarings, op zo'n temperatuur om er bij de 13 of de 14 graden heen. En misschien nog een enkel buiken. En het waait nog altijd een hut in het kustgebied. Krijgt zon en misschien wel krijgt 8 uit west tot zuidwest waai. En het jouwt meer het waar van morgen, want het is ook alweer zo'n roege dag. Maar morgen is wat positiever. We gaan morgen de zinnen erbij. We gaan morgen opklarings dus. En we gaan morgen misschien nog een enkel buiken. En het enkele buiken dat komt dan van in het kust- en waardgebied. De temperaturen morgen dag, ik denk dat we uitkomen zomaar bij de 19 graden heen. Misschien hier en daar een graadje hegen. En nog altijd in die stevige wind, krijgt zon rond 8. En die komt dan uit het westen en het zuidwesten waai. Dus een duidelijke waarschuwing voor de watersporter. Dan zetten we terug naar het vooruitzicht. En dat jou toch wel een oude waartype werd. Op basis droeg waar maar 20 of 21 graden. Maar op toonse en vrij toonse betiden flink weertje. Uit en terug nou, flink wat wetterlijk. In de joentijd ik nog, dan komt de vrij erachteraan. Maar een aantal buien, misschien nog wel een beetje zinnen. En de temperaturen op deze dagen 20, misschien nog wel 21 graden. We maken morgen maar weer even in het wat betere waarschuwing.